Massa, ben van dribbeling. Hoor het nog maar links. Ja, goed. Nee, maar we hebben nog maar de verkeerde voet. Ja. Goed, nog kijk. Wordt net heel snel, wordt maar net wat, zo dat ding moet goed doen. En Jim is hier jou. Keurig. Passen. Yes, Goed hier. Jim, maak je de volgende al, jongens. Niet door het veld lopen. ja, maar ik moet mijn feiten doen. Ik moet mijn feiten doen, want toen was ik aan de beurt. Je moet even je feiten strikken. Jongens, dit is de bedoeling. Gaan we vier spelen? Laat ons in de bal. Als de bal spelen. Je neemt met punten werken. Ja? Oranje terug. Goed, Siemtje. Geen Jouke. Jammer, Rick. En naar voren. Oké, stap je maar. Yes, stoppen. Ja, we stoppen. Yes, ja, won. Ja, we hebben gewonnen. Jelle, ik zei toen dat die van mij telde. Neem de hesjes met mij naar die tas daar. Wie de vlaggen? Kom maar dan, joh. Ja, ik heb